Goedenacht, Heer Creek. In de Verenigde Staten zijn 975.000 cheerleaders. Slechts 7% zijn mannen. In Europa zijn geen cheerleaders. Helaas. Wij hebben hooligans. Slechts 7% zijn vrouwen. Helaas. Daar moet verandering in komen. Ja, want gezien onze hooligans het steeds moeilijker krijgen om voetbalwedstrijden bij te wonen, dringt één wenk zich op. Heren hooligans, verkleed u als cheerleader. Korte roze rokjes, gele panties en felroze pompons. Met misschien ook nog een boa om het af te ronden. Feestelijk. Gegarandeerd krijgt u een entree-ticket. En nu de keuze om deze panties en pompons voor bord en wapendracht te verbergen. Hoewel meezingen veel leuker is. Geef me een S. Geef me een K. Geef me een lommel. Geef me een S-kalommel. Joegee. Kortom, word hooligan. Of cheerguns. U ziet maar. Reclame. Good night and pleasant dreams. Goedenacht, hier Kwiek. Dames en heren. In crisistijd let een mens op alles. Zo ook op het benzinestation. Daarom wordt slurfschudder. U bedoelt zo'n mens die zich in 1000 bochten wringt om de laatste druppel diesel uit de slurf te schudden? Correct. Uit ons onderzoek blijkt namelijk dat er gemiddeld 0,25 liter in de slurf blijft zitten. Bij betaling met bankkaarten kan dat zelfs oplopen tot 0,5 liter. Dus zomaar 15 frank, plus minus, laat u zomaar liggen. Er ligt dus een fortuin langs onze wegen en daar hebben wij het volgende op bedacht. Rijd het liefst bij valavond de pompen langs. Gerekend aan gemiddeld 4 pompunits per keer vangt u zomaar 1 à 2 liter gratis per keer. 25 keer stoppen en uw tank is gratis vol. Hoera voor de slurfschudder. Hoera. En dan uw publiciteit. Good night en pleasant dreams. Tot volgende week. Goedenavond, hier Kwiek. Vanavond een tip voor straatventers, zij die in restaurants bloemen verkopen. Oh ja, ook ik kocht al eens een roosje. Hoe charmant. Maar wordt het niet tijd dat deze onfortuinlijken hun markt gaan uitbreiden? Hoezo? Wel, als wij bloemen kunnen verkopen in restaurants, waarom dan geen voedsel en dranken in bloemenwinkels? Pardon? U bedoelt dat ik dan met mijn geliefde in een bloemenwinkel sta en dat er plotseling een jong zigeunerkind binnenkomt dat zegt... Zijn jas wijd opentrekkend, geen zin in een entrecôte provençal met witloof en een tomatenroomsoep vooraf. Aha, maar heeft u ook gerechten waarin deze bloemen al voorkomen? Natuurlijk tulpenpuree, chrysantenpaté en viooltjescannelloni. Noem maar op. Allee, maar dan kan je ook haar laten snijden bij de tandarts. En tanden trekken bij de schoenmaker. Fantastisch, maar nu... Reclame. Good night and pleasant dreams. Goedenacht, hier Kwiek. Laatst werden wij geconfronteerd met de campagne Roker of niet roker, wees hoffelijk. Moet hij de dames dan steeds vuur aanbieden? Of zijn peuk uit de mond nemen tijdens het spreken? Ook, maar het wil vooral zeggen dat hij in openbare ruimtes zijn verslaving binnen de perken moet houden. Als u op kantoor uw kast niet meer ziet staan, betekent dat u ervoor zit, dan wel dat zij in de mist verdwenen is. De techniek snelt de samenleving van secretarissen en klerken natuurlijk ter hulp. De damkap ligt voor de hand, maar het vergt wel natuurlijk het nodige damkap en breekwerk. Ja. Te moeilijk. Gebruik daarom de draagbare zuiginstallatie, de kruimeldief. Hang de kruimeldief aan een elastiek boven uw bureau en houd de knop ingedrukt tijdens het roken. De rokersdief is geboren. Of voor de dames, de rokersdief vegen natuurlijk. En dan u, moedertaal. Good night en pleasant dreams. Jan. Ja? Je hebt de wekker toch gezet, hè? Ja, ja. Slappel. Slappel. Buenas noches. Goede nootjes. Ga jij wel eens naar de supermarkt? Natuurlijk, voor het inslaan van mijn voedingswaren.
Eet jij daar dan? Nee, ik koop ze. Alleen? Ja, en dat is soms een probleem. Want tegenwoordig is de kassierster zo snel met haar scanner dat ik al moet betalen, terwijl ik nog maar de helft heb ingepakt. En begin jij dan te transpireren omdat de waar van de volgende klant al komt aanrollen? Jij kent mij helemaal, maar wat moet ik doen? Winkel verstandig. Scheid eerst voor het eigen inpakgemak de lichte en de zware goederen. Koop vervolgens talrijke vleeswaren en diepvriesproducten en scheid ze over de massa. Natuurlijk, want de kassierster is immers wettelijk verplicht om deze diepvriesproducten in aparte plastieke zakjes te stoppen. Haar intiktempo zal overeenstemmen met jouw inpakvermogen. Dank u wel, Marcel. Muziek. Pom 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 p